Ja, we hebben aan het begin van de uitzending heb ik bij alle gasten een dubbelganger gezocht. En ook bij dich hebben we immers gevonden. Kijk ze met naar het volgende filmpje. Ligt echt sprekend op dich. Kunt toch? Ja, dat moest vooral niet dan op het... Ja, het lichaam liekt niet echt, maar, nou, ja, maar het gezicht... Ja, echt. Ik weet niet wie het is, maar... Ja, ik stond altijd zo in de kamer. Kijk toch, dit. Ja. Dit is toch fantastisch. Nou ja. Was weten wie ik toestel Belo. Ja, misschien bus het wel echt. Wendy, fijn dat ze de bus. Absoluut nieuws voor ons. Ik heb leuk nieuws. Ik heb eens een keer het onderwerp gehad over de mannen in Veulen. Ja, de vrijgezelle mannen. Ja, die waren op zoek naar een vrouw. Want de basisschool dreigde te sluiten omdat er te weinig kinderen op zoek zijn. 57 volgens mij op dit moment. Nou, die zien al All You Need Is Love geweest. In de hoop, een vrouw te pakken te krijgen natuurlijk. Maar dat is niet zo succesvol geweest. Wel de 2 jonge mannen die eraan meededen, die hebben nog kort een relatie gehad. Maar dat is helaas ook wel over. Nee, uiteindelijk zitten we allemaal single. Ja. Nee. Maar ik moet zeggen, want van tevoren vonden ze het eigenlijk zelf wel een beetje prima. Terwijl niet eens actief op zoek waren. Maar door het programma hebben ze toch wel weer zoiets van, we moeten eigenlijk toch wel aan de vrouw. Ja, misschien kunnen wij hier gaat voor een doen of zo. Nou ja, ze hebben toen een oproepje, of Theo had toen een oproepje gedaan, maar... Nou, dat zou toch wel leuk zijn als die toch een vrouw kregen, vind ik. Absoluut. En wat het mooie is, in die tussentijd is er wel een gezin in een naastliggend dorp komen wonen. En die hebben de kinderen weer in Veulen op school gedaan. En Neeltje Roos, de initiatiefnemer van het hele gebeuren, want die wil dus dat die school gewoon blijft, die is weer in verwachting. Nou, kijk. Dus die draagt zelf ook een steentje bij op die manier. Heel goed. Absoluut. Nou, dat is leuk nieuws. Ja, en de komende tijd is maar afwachten natuurlijk of ze naar de vrouwen gaan kijken, want het EK voetbal staat voor de deur. Ja, en dan willen de mannen natuurlijk wel eens alleen naar het scherm kijken en voetbal kijken. Maar de hits, de EK-hits, die komen ook weer met bakken uit de lucht vallen natuurlijk. En de Limburgers doen er ook volop aan mee. Nou heeft Giel Belen weer een actie verzonnen wat er eerst met de carnavalsnummers had. De minst goeie minst slechte EK-hit, zeg maar. De minst slechte, of wat is het? Ja, minst slechte EK-hit. Hij vindt die nummers dus blijkbaar niet zo super inderdaad. Want de kwaliteit dat is af en toe nog door aan toe. Maar dus inderdaad, het minst slechte EK-nummer, dat kan winnen op dit moment. En daar moeten mensen op stemmen. En ik denk, ik laat even de Limburgse deelnemers ervan zien. Dus dan kunnen de mensen er ook nog even op stemmen. Ja, we gaan kijken. Loesteren. Vol naar Oekraïne, onze spelers achterna. Oranje, de van Nederland. Oranje knallers, onze trots, onze voetballers. Ze scoren net het hoofd en voet of met de kont. Want de bal is rood, oranje knallers. Holland wint weer de finale, gaat de beker binnenhalen. Holland wint weer de finale, gewonnen kampioen. Nou, er zit toch wel een bier, vind ik. Jawel, om op te toch? stemmen. En hoe werkt het dan? Hoe moet dan kan ze even naar onze site gewoon. Dus ik kom de linken te staan. Ik ken ze door de site namelijk van Giel Belen toe, van de VARA. En via die link kan er dan gestemd worden op de nummers. En het kan nog tot morgen vroeg, 5 juni, tot 10 uur 's ochtends. Oké, dus we moeten wel snel zijn. Dus we moeten snel zijn, inderdaad. En het mooie is, een paar van die geweldige nummers kunnen mensen komende vrijdag in Weert gaan bewonderen. Want dan zien wij met TVL bij de Weerterbergen. Vanwege onze zomerprogrammering, de eerste uitzending door. Die werd de volgende dag uitgezonden. En wat nog veel mooier is dat Frans-Duits er ook bij is. Dus die gaat het feestje helemaal compleet maken. Super. En dan gaan we helemaal los dit vrijdag. Dus alle mensen zijn welkom om ook te komen kijken. Weert. Zeker weten. Ja. En nog even over de roddelblaadjes natuurlijk, want daar heb ik nog niet over gehad. Lex Uiting. Ja, dat kennen we. Die kennen we. Uit Venlo. Ja, een hele aardige jong, toch? Ja. Nou, hij werkt dus ook voor Giel Belen op 3FM.
En dit is een programma waarbij mensen erin mee moeten gaan. Zegt hij mee of zegt hij... Gaat hij mee of zegt hij nee, inderdaad. En allemaal bekende Nederlanders, die stelt hij dan allemaal vragen. En het gaat over dingen die dus of maar half kloppen of gewoon gaan niet, wat niks van woorden, zeg maar. Sommige mensen worden de verred, die zijn al lang dood, zeg maar. Of die bestaan niet eens, hè? Ja, inderdaad. En nou ja, hij staat dus nou in de roddelbladen als de bul van bekend Nederland. Nou, hoppa. Nou, dat is wel heftig, toch? Dat hakt er wel lekker in, toch? En waarom? Omdat er mensen de vernieling in. Ik bedoel, sommige politici zijn natuurlijk wel afgetreden ook, ja, inderdaad. Door hem. Ja, dat is John Leerdam, inderdaad, van de PvdA. Ja. Die inderdaad, ja, Lex ging er naartoe en die begon over een strotterrorist uit Den Haag, wat ze maar verzonnen waren en die vanwege een vormfout van justitie dus vrijgesproken werd. En hij wil natuurlijk even de mening van hem erover weten. Nou, en hij zei gewoon, de vicevoorzitter van de PvdA die had het er al over gehad en ik weet er al meer van dan dicht, dus eigenlijk dat hebben ze tegen mij, ik weet dus wel wat die voor hebben. En, dus ja, die ging gewoon ontzettend af. Ja, en dat kan ze als politie dus eigenlijk gewoon niet maken. En ja, vervolgens natuurlijk een hele heisa in de media van kan het wel, kan het niet. Best nog wel geloofwaardig, of nee. Want ja, als ik maar op alles zegt van ik weet het, die kan ze ook wel eens een keer iets niet weten of een beetje gereserveerd zien in hetgeen wat ze antwoord natuurlijk. Maar wordt er door hem dus de beul genoemd? Of, nou ja, want hij is dus vervolgens afgetreden. Hij is uit de Tweede Kamer gestapt. Maar inderdaad, er zijn zoveel bekende Nederlanders ingestonken. Net als Dree Hazes en noem maar op. Er zijn er trouwens ook zo slim geweest om, net als Sonja Barend, die dacht van, die kent me niet voor de gek hadden. Dus wat ik nou zeg, daar klopt niks van. Ja. En Midas Dekkers precies hetzelfde. Die zei het van, haal toch op met de onzin, dit is allemaal uitkomst. Dus ze zien natuurlijk wel ook bekende Nederlanders die er niet in stinken, maar een hoop dus wel. Maar hij pakt het gewoon super slim aan. Want die komt gewoon naar degene toe en zegt van, en heeft u dat gehoord? En dus op de social media het gesprek van de dag. Ja, dan krijgt ze natuurlijk wel... Dus niet eens bijna niet meer durft te zeggen van, sorry, ik weet het niet. Ja, in deze tijd zoeken ze het allemaal te weten natuurlijk. Maar ja, dat is gewoon een goede manier van werken van hem. En ik heb hem nog even gesproken en gezegd van hij staat zelfs op de cover ook, hè. En ik zeg, wat dacht ze toen ze dit loos? Nou, hij zei, een journalist van een betreffende roddelblad heeft hem inderdaad aangesproken van, kan ik toch wel wat vragen over stellen? En hij zei zoiets van, ik doe het gewoon mijn ding en meer heb ik er eigenlijk ook niet over te vertellen, want het is gewoon mijn ding. En that's it. En dat dus is er verder doen. ook niet op ingegaan. Ja, dus ik zeg ook. Ik zeg, maar hij is er niet zoiets van, dit erin staat van, nou weet wel iedereen wie ik ben. Want er staat ook een grote foto in. Dus de volgende keer als ik bij hem eens voor de nieuws sta, dan denkt hij van, dag, die kent me wat. Of gaat er even van of zo? Gaat er zich vermommen misschien? Ja, we weten inderdaad. Maar dus hij zegt, nee. Ik maak me toen helemaal geen drukte om. Hij had er grappig vrolijk van gemak. En hij heeft gewoon leuke reacties gekregen ook op de straat. Dus hij hoeft niet op zoek naar een andere baan. Okay. Dus we zijn met volop projecten bezig. Dus, we hoeven ons nog geen zorgen om hem te maken. Nee, ze zussen maar wie het opgeblazen kan weer in de roddelbladen allemaal. Ja. Yes. En wie in elk geval succesvol bezig is, dat is Isabelle Amé. Heb je waarschijnlijk nog niet eerder van gehoord? Ik hoorde niet zeggen, natuurlijk. Want misschien is wel die besteed helemaal niet. Nee, ik weet het niet. Nee, die besteedt ook echt. Ze komt uit Etteren, dat is op de buurt van Maastricht. En die heeft dus Wie Rokt Groots gewonnen. Dat is dus een wedstrijd wat Guus Meeuwis in samenwerking met Omroep Brabant heeft georganiseerd. En dat is natuurlijk wel ruig dat er dan een Limburgs eigenlijk wint. Want ze zit wel op de Rock Academie in Tilburg. En dat waren dus ook degene van de Rock Academie die kosten eraan meedoen. En die winnen dus het stond in het voorprogramma van de grote concerten van Guus Meeuwis. Wat gek. Ja, absoluut. Dus op volgens mij 8, 15 en 17 juni staat ze gewoon in het voorprogramma. Oh, wow. In het PSV-stadion. En het mooie is, ik heb pas maximaal voor 400 mensen opgetreden. En nu stond er dadelijk dus gewoon 34.000. Als hij nog maar sleupt. Ja, en ze mocht dus 20 minuten lang iedere dag optreden in het voorprogramma. Dus dat is gewoon dat is wel een te gekke prijs. Absoluut. Superleuk voor Zeker, ja. En verder nog even terug naar de roddelbladen. Ja. Want 2 Limburgse dames die hebben een beetje mot. Als Marijke Helwegen. Ja, heeft hij ruzie? Ja, ze is er niet zo blij mee wie Melenne de La Haye. Die kennen we natuurlijk ook. Ja, die is hier ook in het programma geweest. Ja, die heeft een boek geschreven, Smoelwerk. En dat gaat dus over hetgeen wat ze ook aan haar gezicht laten doen. Want die heeft dus ook plastische chirurgie gehad. Maar bij Urs doet ze dat niet zo direct natuurlijk. Wie Melenne, nee. Ja.
Ja, en Marijke Helwegen, dat is natuurlijk op en top. En in het boek kan je Milène dus al gezatten van dat Marijke een verkeerd voorbeeld is. Nou, dat waren niet zo lekker gevallen bij Marijke, want ze presenteert zich gewoon als het cosmetica gezicht. En dat is hun manier van werken natuurlijk. En nou is Milène nog in het programma Pauw en Witteman geweest. Ja. En vervolgens heeft ze door dus zitten verkondigen van ik wil de mos echt niet zo weren als Marijke, want dat is echt helemaal niks als ze er maar nooit zo goed komt te zien. Nou, dat is helemaal in het verkeerde keelgat geschoten. En dat heeft Milène op een gegeven moment gehoord dat Marijke er dus niet zo blij mee was. Ze heeft er geprobeerd te bellen, maar excuses werd niet aanvaard. Volgens de roddelbladen dan, hè? Ja. Dat weten ze maar niet. En vervolgens heeft ze nog geprobeerd om via het internet publiek er excuses aan te bieden om te kijken of dat misschien wel zou werken. Maar ook dat, helaas. Nee, het is echt... Nee, er is nog geen reactie op gekomen. En het mooie is, weer in een ander roddelblad kwam ik weer iets moois tegen van Marijke. Ja. En dat vond ik er wel mooi bij passen. Want doorin zit ze dat ze eigenlijk altijd heel geluivig is geweest. En dat ze dus ook is van het goed en het kwaad. En in het boete en schuld, zeg maar, dat ze er wel zwoer aan tilt. En dan denkt ze natuurlijk, als ze aan God denkt... Het is allemaal natuurlijk. Hè? En dus volgens de cosmetica gebeuren, of de plastische chirurgie, past dat eigenlijk wel dan bij God, zeg maar. Ja, daar is ze er niks cool mee. Maar nee, zegt ze, dat is niet zo. Ja. Want dan moest ze het Oude Testament lezen. Daar staat namelijk in, het Hooglied gaat over schoonheid. Let op. Ja. Uw mond is als een granaatappel, uw borsten als torens. Dus en daarmee is alles gezag. Daarmee is alles gezag. Dus dan zou ze denken, als ze toch zo denkt, misschien ga je met Milène gewoon even bij haar gaan biechten of zo. Hè? Als ze voor de fout uitkomt. En misschien is het dan wel allemaal goed. Ik weet het ook niet. Nou, we gaan het volgen. Ik hoop dat er misschien een keer gesust wordt. Ja, dat mogen we toch wel hopen.